Wat voor sfeer is het nou als je de hoenekopje komt? Ah, dat is altijd feest, hè? Dat is gewoon het publiek, dat merkt het. De shows in de kleren, de shows in de sfeer. Het is een van de snelst uitverkochte evenementen hier. Ben je op het Hoenekopfestival? Wat vind je nou zo mooi aan de Hoenekop? Ik vind die teksten geweldig. Daar kan ik ontzettend van genieten. Ja. En wat is jouw favoriet dan? Wat is mijn favoriet? Hollandse famkes vind ik wel mooi. Maar een Fries accent. Herken je het dan van jezelf misschien? Ja, Of? kijk, een Fries accent. Dus, Johan, een mooie t-shirt doen van Monster 8. Of nee, Monster Shot eigenlijk tot Monster 8, maar dit is Monster Shot. Ja, specifiek kriegen bij de fles. Hoeveel Monster Shot drink je op een week? Ja, Sanjon wel vol. Misschien iets te. Maar hè, mat kennen. Ja, Monster Shot, maar dat is ook nog steeds een rap smoor, had ik begrepen. Drink je dat wel eens? Nee, maar dat mag ik net aan. Ik ben van Monster Shot ook al rapsmoor, dus. Podium, zei je, wat echt artiest nou, hè? Jezus, dan ben ik een artiest, hoor. Ik ben al acteur, dan ben ik een artiest. Sting je mij de man van Hunkemuller? Oh nee, Hagoeie? Dat zei je, hè? Hagoeie. Geweldig. Geweldig. Dus je ruurt naar het optreden van de Friese Vloggen. Want dat schijnt nogal een bijzondere act te wezen. Ja, en hier die draait wat ouder en hier die speelt het mee. Ja, van de meesten is dit een tractatie. Dat ding wat zeker is. Eergasme, had ik wel gezegd. Een eergasme, ja, nemen ze dat, ja. Maar je mag Jaapie geen vrij. Ja, jongen, had ik ook goed. Hoe best je er ook wel een bij? Nee, ik ben Jaapie net. Ik ben een broer Dit van is Jaapie. geen broer. Ik ben Henk. Het enige contact wat ik met mijn broer had, dat weer van een moor nog. En toen weer er onderwijs van Oekraïne, weer onderwijs zei er. Maar wij heen, weet ik niet. Gaza had er left in wie ik was. Wat voor zes dan er ook in zitten? Nee, die man redt hem, boy. En mijn broer die zit prut onderwijs. Is het hem? Nee, zo'n hele goede boon heb je niet. Ze zei ik was dat een luchtfietser is, dat loopt net. Maar Liefst wel spreken dan. ja, dat zeggen ze wel vaker. Jawel. Maar wie ben je een tweeling? Nee, maar wie had net dezelfde mem, dus dat kennen. Brother for another mother of son, nemen ze dan? Ja, in het Engels, ja. Ja, dat is eigenlijk het enige Engels wat ik ken trouwens. Hè? Dik, hè? Van je lekker. Thank you. Ja. Allemaal lekker. Ik denk, wie ziet er lekker in de wedstrijd? Wie misschien beiden zien er lekker in deze was? Ja. Wie wel? Denk ik wel. Meestal net heel wel, maar ik kom wel even nog wel. Nee, maar wie moest lekker oefenen, hè? En wat doe je hier, meneer? Niks. Ja, maar niks. Maar heid mij. Ja. Was dat gitaar teelt voor heid? Die daar stemt. Ja. Nee. Mijn gitaar tag. Nou, ik ben niet straatje. Nee. Ook om man. Jo, hing je wat bij de Hoenekopbazaar om? Wat is jouw reden om hier om te hingen? Nou ja, ik kan eigenlijk net kiezen uit alle shirts die er hingen. Het is eigenlijk al die kwaliteitsspul, het ziet er fantastisch uit. Ja, ik vind het gewoon verrekte lastig. Eigenlijk had ik er wel ongeveer een uur van nodig om eruit te vinden wat ik nou eigenlijk wil. Ja, ik heb van de vrouw €20 mee gekregen en ik zei dat de trui een 2 wien, dus dat sowieso al. Dus het wordt een shirt. Ja, en dan is het nog even uit vinden van welk shirt, dus welke dat wordt. Dus, Kan je een van een lolly jongen bij je? ja, zeker. Ja. Ik geef je €20 hoe je naar de zwarte lopen. Wat kost het is? is voor mij gratis. Van mij is het gratis. Nou, bergen nou, dank u wel. Hallo joh, had ik een heel mooi Hoenekop shirtje ook wel. Ja, net, mooi shirtje net. Ja, prachtig. Een klassieker. Dat is niet merch. We hebben een Friesland. Ja, dat is juist wel zwart. Je moet het zelf even bedenken. Oh, jongen. Gisteren geen optreden, Janne. Ik ga optreden. Hassel optreden. Wat is jongst? Ik ga een Italiaans festgezang. Waar spreekt de Italiaans?
Grazie, prego mi dispiace. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. Grazie, prego mi dispiace. Ciao ragazzi, ciao ragazzi. En dan komt ze Friesland. Ja. Leksem. Dit is een interview, nou interview ik die een beetje eigenlijk. Oh, zeker. Ja, dat was de microfoon ik aan. Dat was het eerste keer, hè? En En wat vies van de klimaatcrisis? Oh, jeetje, doe je iets lekker jet in, hè, jongen? Ja, dat is verkiezingsdingetje. Ja, maar ik ben net politicus of zo, hè? Stemstuk op aan Jelle. Wat is de vraag? Beste plaat van de Hoenekop. Oh, de beste plaat van de Hoenekop. Ja, ik vind hem. Ja. Nee, ik wil van Brunberg. Maar bedoel, dan de hele cd? Alles wat haalt. Monsterachtig qua cd. Er zit iets dwars qua vesten. Ja? Ja, dat vind ik het beste. Ja? Ja. Nee, ik zeg Brunberg. Ik ben een Brunberger, jonkje. En ik hou die in de gaten. Ik vind meer wat Dussen direct. Dat vind ik echt een mooie. Regelmatig in de bergen, hè? Ja. Wat Dussen Ja. Matje Mai, het bakje in de bek. Mag één pen meer beken zijn, mag één pen meer beken zijn. Ja. Hoe volst de Hoenekop Festival eerder al verdiend? Ik jij die net. Hoe volst de Hoenekop Festival eerder al verdiend? Het is heel leuk. Nou, ik jij die echt net. De hoeveelste Hoenekop Festival is dit al verdiend? Nou, ik denk de tweede. Ik denk. Ja, de eerste toen wie ik 8. Ja, dus toen wie ik weer de lollyfretters. Nou ben je er ook nooit naar de volwassen variant. Ja, zeker. Ja, maar ik hou wel Jacob interviewd. Jacob? Ja, van Hoenekop. Jacob, is toch al wie Jacob is? Jacob, welke Jacob? Jacob is de manager. Oh ja, manager, ja, die kijk wel. Ja, ik kijk. Ja, Jacob, nou ja, ik denk niet van een band, maar je is manager, ja. Maar Jacob is toch ik van de band? Ah ja, wel, maar je zit al op het podium toch? Jawel. Ja, maar net op de spelen toch? Hij is toch gitarist? Oh ja, dat is een gitarist, ja. Dat is weer ja. Nou, goeiedag meneer, je staat bij de Hoenekop Bazaar. Wat hij zou verkocht hier? Wat hebben we even gehad? Wat shirtjes, petten, van alles wat stickerboel, wat sjaaltjeboel, ja. Zijn er ook bepaalde dingen van de Hoenekop die het beste vergeet je? Nou, momenteel dat nieuwe shirt van ze, hè? Die maar die motorheadkap erop, zeg maar. En op de achterkant zit alles naar de Harriasses. Dus, ja, en Boude Mjor ik wel trouwens. Ja, die gaat ook wel aardig. Ja. Goed hem. Ja, ja, zeker weten. En er is wel wat rooien, dus hartstikke leuk. Ja. Nou ja, dan is het natuurlijk nog steeds interessant van waarom ga je er nou heen? Nou, ik moet wel even de sfeer zien. En mijn broer wie wel fan. En toen er overleden weer, toen hadden we afscheid is moeilijk. Alleen maar draait. Maar dat wilde ik graag, zeiden. Dus nou ja, ik ben benieuwd. Dus het is gewoon een emotioneel jongen nog maar of, net? Nee, wie mag er net te emotioneel worden, hè? Maar een feestje meisje toch? Op het prijsfeest door haast leiden. Geweldig.